weet ga je gewoon helemaal warm lopen. Je weet. Ja, hij blijft ook vet verslaafd. Uitstel van oordeel, laat binnenkomen. Gewoon. Je weet wordt het Weinig gewoon. kans, denk ik. Ho. Proberen. Vandaag staat in het teken van openstaan. Want jullie gaan allemaal dingen doen waarvan je denkt, Oh, hè? gaat het echt mij overkomen? Is het zo erg? Is het zo erg, Het Chris? is echt verschrikkelijk. Ja, het wordt verschrikkelijk. Echt dat ik denk dat ze gewoon gaan huilen. Ik wil ook echt gewoon weg. Huilen. Huilen ze. Oh, dit wil ik niet, dit wil ik niet. Maar het wordt wel leuk. Dat wel. Ja, je staat lekker, je begint echt vanuit een positieve grondhouding. Ik zie, dames, dat jullie dames van de wereld zijn. Boston, New York. Zijn jullie daar geweest? Nee. Nee. Wel ooit de wens om daar te komen? Jij wel, in Boston. Oké, en jij niet in New York? Heb je ook op de universiteit gezeten? Nee, wel in Arizona. Oké. Bij Phoenix. Nee, Oh, dat weet ik nog. Flagstaff. Ja, dat vertelde je. Dus je hebt al wat wereldse ervaringen. Ja, het was een korte reisje daar gepland, maar Leuk, leuk. wel wat gezien. Nou, veel plezier vandaag.